back. Boogschutter, this is de maand van juli. We gaan even kijken wat komt op in de maand van juli voor juli. Dus, Boogschutter, de maand of juli heb je mee te maken met de duivel, de liefde, contracts, oké. De energie van the emperor, father figure, authoritarian figure, but it's coming up as a father voor jullie in deze maand. En beoordeling over a crave and the family. Je wordt succesvol hier overkomen. Some sort of informatie over je vader, dat je vader is zeker. Dat krijg je om te horen. Some sort of a new contract, jullie willen krijgen. Some sort of a news come in. Some sort of a problem met een ram. Je wordt succesvol. Some sort of a verrassing over een ram of een negatieve groepen mensen. Nou, in de eerste week met de energie van de duivel, je overkomt een situatie. En mensen is nou van op de hoogte wat een vriend of een vriendin heeft gedaan en hoe een vriend of een vriendin komt aan some sort of a documentatie en informatie. Dan we recognize dat ram en een Virgo-man en een waterman mensen is nou in problemen, desperate problemen van wegens door mensen is nou van op de hoogte wat deze drie man hebben geco-creëerd en gecollaboreerd. Tweede week, ik zie dat een vriend of een vriendin heeft some sort of a documentatie en have gevraagd voor some sort of a contract en zit nou te wachten. En wachten. En nu we recognize dat een stiermaag of steenbok man, deze man creëert some sort of a project. En ik zie je wordt succesvol overkomen deze situatie, omdat mens is nou van op de hoogte dat een man is nou ziek en mensen komen achter dat deze man heeft creëerd some sort of a deceptiveness. And now is in desperation. Een groep van mensen zijn nou desperate. Dus is een groep van mensen dat kunnen werk tegen jullie of jullie hebben samen met een groep van mensen have gewerkt. Ik zie stiermaak of steenbokman, ik zie een maakman, ik zie een ramman. Wat jullie hebben gewerkt met, ik ken mannen of vrouw. En ik zie de waarheid komen even boven water. Een maakman vader is nou niet goed. Een maakman vader, dat is een tweeling, is nou niet goed. Deze maakman vader, deze maakman moet zijn vader gaan even vragen over voor financial steun om uit de situatie te komen. Ik zie desperation met een groep van mensen. En mensen is nou van op de hoogte dat een stiermaak of steenbokman. Als een steenbokman probeert some sort of a nieuwe contract te krijgen voor zijn familie. Oké, maar ik zie dat jullie gaat succesvol overkomen deze man. En ik zie verdrietig voor deze man, omdat deze man probeert some sort of a data en informatie te krijgen om some sort of a nieuw contract te krijgen. Maar ik zie dat jullie boodschappen gaat succesvol over deze man. En some sort of a beoordeling komt op voor je familie in de laatste week. En het heeft mee te maken met de tweelingman overkom wat een schorpionetje heeft tegen ze gedaan. Ik zie verdriet voor deze waterman weeskal of tweeling, omdat die hebben achtergekomen some sort of a oneerlijke spelletje dat was creëerd. Some sort of a onverwacht geluk komt voor some sort of a new contract voor sommige van jullie mannen. Sommige van jullie hebben echt te horen dat je vader of je boss is niet goed, is ziek of je man. Oké, je vader of je man. Succes met een family issue. Mensen nou komen achter dat een Leo heeft samen met de maag gewerkt om some sort of data en informatie te krijgen. En ik zie dat een waterman weeskal of tweeling krijgt gewoon en gaat zorgen dat de scorpion is terechtkomen en krijgt zijn fortune terug.
Dus ik zie dat een tweelingman, whoever deze tweelingman is, gaat even zorgen dat een Scorpion zijn rijkdom gaat krijgen. De Scorpion is een kind en die gaat de rijkdom van ze gaat echt krijgen. Hij gaat de rijkdom van zijn wat hij heeft opgebouwd aan zijn kind, de Scorpion. En ik zie dat mensen gaan zorgen. Omdat het says a Scorpion, vader, dat is een tweeling, is nou ziek. En die gaat zorgen dat de Scorpion nou krijgen zijn rijkdom. Ik zie dat sommige van jullie boodschappen mensen willen een nieuwe start met een nieuwe project. Sommige van jullie boodschappen zitten samen met een stiermaker of stenbochtman om even te werken samen om some soort van nieuw project of documentatie binnen te komen. Ik zie problemen voor een groep van mensen. Mensen nou recognize dat een groep van mensen het collaboreren en doet iets. Een stierman probeert some soort van nieuw contract te creëren, maar het gaat niet lukken. Ik zie dat informatie komt en een vis gaat even zeggen, hey, de contract dat ik wacht op. Dus is zoals een visman vragen jullie boodschappen mensen voor some soort van contract en die mensen gaan nou echt recognize dat de contract komt niet binnen. Ik weet het niet, boodschappen mensen, maar either je man of je vader, dat is een tweeling, is ziek. En deze man gaat zorgen dat zijn rijkdom komt naar jullie boodschappen. Oké? Succes over een kreef. Een kreef heeft creëert heel veel chaos. En je wordt succesvol over een kreef. Mensen gaan even recognizen wat een kreef heeft gedaan. Nou, de situatie met deze Leo en deze Stenbochtman is as if de Stenbochtman geeft Leo some sort of documentatie en data. Maar ik zie dat die zit om deze Leo is as if een onderzoek of zo is aan deze Leo. En ik probeer om te zien als deze Leo krijgt een nieuw contract. Maar nee. Oké, so boodschappen mensen dat geven some sort of data en informatie naar Stenbochtman. En Stenbochtman heeft some sort of documentation aan de Leo gegeven om some sort of nieuwe contract. De antwoord wordt nee. Hier is verdriet, omdat hier dus Leo krijgt documentatie en probeert dus documentatie om some sort of nieuw contract. Die wacht op some sort of legalities en het is nee. Dus de mensen is nou van op de hoogte dat de data en informatie dat de Leo hebben is niet van de Leo. En die hebben nou gerecognized dat de Leo geliefde is een stiermaker of stenbok. En die hebben samen met jullie boodschappen mensen samengewerkt om some sort of a new contract te creëren voor deze Leo. Maar als je recognize, hier zie je de 9 van staven. En is zo het zegt, jullie boodschappen mensen zitten jezelf te beschermen van a so-called friend, dat is een Leo. En you recognize that a Leo at data en informatie en probeer some sort of a new contract te krijgen. Omdat dit is over contract. Dit is geen relatieprobleem, maar het is over contract. En deze persoon hebben de data en informatie submit. En mensen gaan nou recognize dat de data en contract is niet van de Leo. En ik zie dat de Pisces gaat even hier achterkomen. Omdat, weet je, dus data en informatie is zoals als jullie boodschappen. Mensen use Pisces data en informatie in order te geven aan een Leo some sort of a new start te krijgen. Maar mensen is van op de hoogte, dat is niet de Leo data en informatie. En niemand kan, deze man kan de Leo niet. En heeft geen contact met de Leo. Dus weet je, de logens en deceptiveness. En als jullie boodschappen mensen het gewoon gaan proberen. En te recognize dat, hey, je zit door te gaan. Maar mensen recognize dat jullie boodschappen mensen hebben
de Leo de eerste contractgever. En zit je te vorgen. En this is it. Het is een stom situatie. Omdat jullie boodschappen mensen. Ik weet het niet als jullie snappen niet dat mensen in eigen authority is van op de hoogte wat je hebt gedaan. En hoe je hebt data en informatie. Jij en het Steenbokman hebt data en informatie. Omdat die informatie en de data hier. Je ziet deze Steenbokman. Okay, there's a Steenbokman is the love, is the liefde, is the side piece. The Leo is the side piece man, side piece chick van deze man. En deze man geeft de Leo data en informatie. Maar wat jullie boodschappen niet van op de hoogte is dat de mensen in de macht en in de overheid en in overheid institutes is van op de hoogte dat jij boodschappen samen met een Steermaker of Steenbokman is degene dat heeft de data aan de Leo gegeven. En een maagman heeft al verteld dat maagman heeft al verteld dat hij is degene dat had de data aan de Leo gegeven. Dus wat jullie boodschappen ging door en door en door en is niet van op de hoogte dat override instantie is van op de hoogte wat je hebt gedaan. En die nou, want daar heb je some soort of contract willen creëren voor een Leo. Want een Leo nou zit te kijken om een nieuwe contract, omdat de contract was gegeven is voor een fraud contract. Een foute contract en een fraud contract. En de rechter, want als je kijkt in de huis van de zevende huis, dus is legalities. En ik zie dat dus Leo wachtte de uitspraak van een situatie en het is een nee. Omdat ze recognize dat de Leo zit te likken en bedrikken. Ze hebben één contract binnengekregen, een ander contract binnengekregen. En de overheidsinstantie is nou van op de hoogte dat de Leo is een logenaar. En jullie hebben die data en informatie aan de Leo gegeven. En die hebben zoveel bewijs om te laten zien dat is not de Leo bewijs. Dus mensen is van op de hoogte dat de informatie dat je geeft aan de Leo, dat de vrouw is in Nederlands. De man of de vrouw is in Nederlands. En de overheid is van op de hoogte. De overheid weet dat jullie gebruiken een Steermaker of Steenbok informatie om even te geven aan een verbruiker. En mensen recognize. Dus de antwoord is toch een nee. Oké? Dus het is een situatie waar jullie boodschappen mensen moeten recognize. Hou nou op. Omdat de verder dat je gaat, is de verder dat je gaat in problemen komen. Omdat wat je hebt gedaan in de beginning was niet goed. En je blijft zoals een tiger. Echt doorgaan met de leugens en deceptiveness. Wat de haat dat je hebt tegen deze vrouw. En je moet echt nou ophouden vanwege dat overheid instelling overal in the world is gealert over de verfalsification of een vrouw data en informatie dat deze vrouw en andere mensen zit te verbruiken. Dus jij denkt dat ja, mensen zijn dom of overheid is niet van op de hoogte wat is hier gebeurd aan boodschappen. Maar je komt echt, is zoiets als je gaat door, je bent een vuurmensen en je gaat door en door en door. Voor deze Leo, voor wat we reden. Het is niet de Leo data en informatie en gegeven. Je kan haat de Steenbokvrouw, maar de Steenbokvrouw heeft recht op haar data en informatie niet te verbruiken. De vrouw heeft geen zus, ze heeft één kind en is een jongen. En wat je hebt gedaan is fout. Dus de rechten en alles is nou on top alert om recognize dat de data is niet goed. Dus ik zie dat sommige van jullie wil een Waterman wekenskal of tweeling willen echt iets kan even balanceren met jullie. Is dat wat jullie wil? Ik zie some sort of a collaboration with some sort of a new start en zaken gaat goed komen. Ik zie some sort of a new start, de fourth house, Archangel Raphael, met je zaken of je project. Dus focuseer daaraan.
En weet je, laat me wat komt. Dus ik zie dat sommige van jullie, ik zie dat Leo wil some sort of a collaboration. En jullie gaat samen gaan werken om some sort of a zaken of a project met een Leo. Maar niet doen, want het gaat niet lukken. Oké, omdat ze hebben override instelling zit nou om te kijken om deze Leo en recognize it. Dat is niet goed. Sommige van jullie dat start je ondernemen is wordt echt goed. Deze ondernemer gaat heel veel opleveren voor jullie. Ga daar focussen op je eigen onderleven. Laat andere mensen zaak. Het is niet voor jou. Focus om creëer dingen voor jezelf en niet voor anderman en zijn zaken. Recognize dat now it is over jezelf weg te trekken van een situatie. En ik zie bescherming. So het is sommige van jullie willen beschermd jezelf van een probleem en een situatie dat de Leo of creëert. Vanwege doordat de antwoord wordt een nee. Oké? En some sort of a documentatie dat jullie hebben genomen om aan een Leo te geven. Het blijft een nee. Omdat één keer gelicher en bedrieger mensen en overheid instantie is nou van op de hoogte. Dat jullie boodschappen heeft data en informatie aan de Leo gegeven. Oké? En mensen recognize informatie over stiermaker of steenbok is niet goed. Een man. En ik zie groepen mensen, verdriet komt voor groepen mensen, omdat mensen komen uit wat is gebeurd, verdriet voor een waterman, weesval of tweeling, omdat mensen is van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan. Dus ik wens jullie een fijne week. Niet vergeten om te thumbs up, focus op jezelf, creëer de new start for yourself. For the rest, laat mensen, it is this month van juli is dat boodschappen mensen, laat de dingen, oké? Namaste.